Ik hoop dat het helpt. Dat de mens beseft wat het is om niet in vrijheid te leven. En dat is toch heel sterk het geval geweest in Auschwitz. Want daar waren we geen mens meer. Daar waren we nauwelijks een nummer. Daar waren we voor de Duitsers een Untermensch. Minder dan een mens. Er lagen al mensen dood in de wagons. En we werden met het nodige geschreeuw op het perron, de rampen werden dat genoemd, de rampen van Auschwitz, op zo'n perron uitgeladen. En rechts gingen toen alle ouderen en vrouwen met kinderen. En links jonge mannen, waarvan ik achteraf heb begrepen dat de bedoeling was dat wij nog konden werken. Ik vind het heel beklemmend eigenlijk om hier te staan. Want hier zie ik nu voor het eerst het perron waar wij moesten uitstappen uit de trein. Dat wil zeggen uit de veewagens. Als we een goed opmerkingsvermogen hadden gehad, en misschien hadden we dat wel, merkten we dat wel, konden we zien dat vooral jongere mensen, zoals wij, linksaf moesten, in de rij moesten gaan staan en moesten marcheren naar Auschwitz I. En de rest die ging waarschijnlijk naar Auschwitz II. Dat was Auschwitz-Birkenau. Waar ze bijna allemaal direct vergast werden. Veel mensen hebben mij gevraagd wat arbeid macht vrij betekent. Het betekent helemaal niets. Het is de grootste leugen die ze maar verkondigen kunnen. Het is alleen maar een voorbeeld van hun sarcasme, van hun manier van doen tegenover de mensen die hier binnenkwamen en er waarschijnlijk nooit weer uitkwamen. Als we straf hadden als groep
allemaal. Dan moesten we wel eens hier op appel staan. Bijvoorbeeld toen er met Kerstmis 1944 5 gevangenen werden opgehangen. Die werden opgehangen naast een hele grote kerstboom die er stond. Want zo waren ze ook weer. Alles even schijnheilig en hypocriet. Soms moest je uren op die appelplaats staan. Uren kon dat duren. En als er mensen opgehangen werden, dan moesten we ernaar kijken. Ik sta hier te verrekken van de kou. En lach maar. Maar ik wil je wel vertellen, toen was ik nog een jonge vent, dat we vaak voor een selectie 's nachts uit onze kribben getrommeld werden of geslagen werden of wat dan ook. En moesten aantreden buiten, naakt, in de kou. Dat gebeurde ook in de winter nog. Ondanks dat ze wisten dat ze de oorlog gingen verliezen. Stonden we naakt in de kou te wachten totdat we door de grote tent moesten lopen waar geselecteerd werd. Door een paar hoge SS'ers en hoge SS-doktoren. Die selectie was om de zogenaamde gezonde apart te houden. En de moezelmannen, zoals wij ze noemden, dat waren de doodzieken of de uitgemergelden, de bijna aan de hongerdood toe waren, dat die vergast werden. Ik heb 1 keer meegemaakt toen ik op mijn benen vol zat met zweren. Toen had ik een verband gekregen van een Roemeense soldaat. En daar had ik me vanaf de knieën tot mijn voeten de benen mee ingezwachteld. En toen kregen we 's nachts zo'n selectie waar je weer naakt door moest. En toen was ik bang van, oh jee, ze moeten die zweren die ik op mijn benen heb niet zien. En toen heb ik als de duivel al die verbanden van mijn benen afgehaald en heb dus in de rij gelopen. Want je moest nog vrij behoorlijk in tempo langs die hoge pieten lopen waar geselecteerd werd. En toen kon ik gewoon doorlopen. Dat was toen een verademing voor me. Nadat we de zogenaamde quarantainetijd gehad hadden, werden we in commando's ingedeeld. En mijn broer en ik kwamen in het commando Bouw.
Dat was een afschuwelijk zwaar commando, wat in hoofdzaak bestond uit het laden en lossen van wagons. Het werk was zo zwaar dat ik dacht, dat hou ik niet vol. Daar moet ik wat op bedenken of ik misschien een ander commando inkom of iets heel anders. En dat andere, dat werd dat ik toen onderduiker werd in Auschwitz. Ik verborg me hier in deze kelder, waar nog een Nederlander, Leen Sanders, die middengewichtkampioen boksen was in Nederland, die gaf hier, om ons toch bezig te houden, en met ons bedoel ik nog 3 andere jongens, van welke nationaliteit die waren weet ik niet. En aan ons 4 gaf hij dus boksles. Nou, eigenlijk waren er nauwelijks attributen, maar hij had wel in dat gat waarschijnlijk, had hij het bevestigd, een touw of wat dan ook, waaraan een boksbal hing, waar we op moesten oefenen. En dat heb ik weer enkele maanden, is me dat gelukt om elke dag na het appel hier naartoe te gaan en onder te duiken in deze kelder. Nou, je moet niet denken dat het moeilijk was op dat moment. Helemaal niet, want toen liepen er massa's mensen van de verschillende appelplaatsen van alle blokken naar hun commando. En die gingen toen het kamp uit marcheren onder begeleiding van de muziek bij blok 24. En ik ging toen tussen die groepen mensen door naar deze ruimte. Want ik had er de lucht van gekregen dat er een mogelijkheid was om op die manier je gedijst te houden. En 's avonds, als de mensen weer teruggekomen waren van hun werk, dan voegde ik me daar weer bij en dan stond ik weer op het appel. Niemand was er eigenlijk van op de hoogte dat ik ondergedoken zat. Mijn broer natuurlijk wel. Die is er dan ook doodgeschrokken toen hij ervan hoorde op zijn werk dat alle onderduikers gepakt waren en in rijen opgesteld waren om afgevoerd te worden. Ik had wel een vermoeden dat het heel slecht zou aflopen als ik meegegaan was met de groep gepakten, dat we moesten proberen eraan te ontkomen. En dat deden we door steeds een paar stappen achteruit te gaan. 2 jongens dus opzij schoven, die dan weer voor ons plaatsnamen in die rij. En dat deden we totdat we in de achterste rij stonden. En toen zijn we op een gegeven moment heel hard weggelopen. Naar dezezelfde plek. En hier weer onder te duiken. En dat heb ik toen gedaan.
We zien hier de ruïnes van de gaskamers naast elkaar, de gaslokalen en de verbrandingsovens. Wat allemaal door de Duitsers is opgeblazen in de hoop dat de mensheid daardoor niet zou weten wat hier gebeurd is. Duizenden zijn hier vermoord in de gaskamers. Duizenden zijn hier ook verbrand en op brandstapels en in brandkuilen omgekomen. Dat ik niet zoveel laat merken als men van mij zou verwachten, dat ik in tranen zou zijn. Daar heb ik maar één antwoord op. Ik huil van binnen. En dat doe ik al vanaf de bevrijding. Waarschijnlijk wil ik niet laten merken hoe aangedaan ik ben door alles wat ik zie en door alles wat ik heb meegemaakt. Dat is ook de reden dat ik zeg, nee, ik wil niet slachtoffer zijn. Ik ben niet slachtoffer, maar al diegenen die hier omgekomen zijn, die hier vermoord zijn in koele bloeden. Dat zijn de slachtoffers. Ik kan niet anders dan ik ben. Ik kan het niet uiten. Ik vind het al heel wat dat ik het verhaal kan vertellen van wat er allemaal om deze mensen heen gebeurd is. Ja, daar blijft het bij. Ik heb al eerder gezegd dat er waarschijnlijk toch een deel van mijn gevoelsleven kapot gemaakt is. Dat het is wat de Duitsers hebben bereikt met me. Aan de andere kant moet ik zeggen dat ik heel soms wel het idee heb van, ik heb het toch van ze gewonnen. Maar dat is geen troost voor mij, voor al datgene wat verloren is gegaan. Dan brand jij je. Ja, hij doet het weer. Hier zien we de gaskamer van het modelkamp Auschwitz I. Het is een gaskamer waarvan er nog enkele gaten zijn in de zoldering, waardoor de Duitsers het Zyklon B
naar beneden gooide. Geen mens kon er meer uit. Ze zaten opgesloten. En meestal in 15 minuten waren ze dood. Ik mis mijn vader en mijn zuster. Ik mis tientallen ooms en tantes. Maar uiteraard denk ik elke dag aan mijn vader, aan mijn zuster, aan die kleine kinderen en aan mijn broer die later in Dachau is vermoord. Ik heb, toen hij kennelijk al ziek was, heb ik met hem op het appel gestaan. Dan hield ik mijn armen onder zijn oksels. En zo hield ik hem staande, al de tijd dat we op appel waren. In weer en wind, sneeuw was er toen nog, en slecht weer. Er heeft 4 maart een selectie plaatsgehad, wat ik niet doorhad dat het een selectie was. Ik had het moeten doorhebben, maar helaas. En in die grote ruimte werd hij door een SS-arts de andere kant op gewezen dan ik mocht. Het gebeurde voor mijn ogen. Hebt u nog geprobeerd in te grijpen? Dat heb ik geprobeerd. Op welke manier? Door aan die arts te vragen om hem aan mij mee te geven. Dat ik wel voor hem zorgen zou. Geen sprake was er van. Dat kon niet. En dat was het laatste wat u van uw broer gezien hebt? Dat is het laatste wat ik van mijn broer gezien heb. Ik heb hem na de oorlog teruggezien toen we bericht hebben gekregen van het Rode Kruis. Toen kreeg zijn moeder bericht van het Rode Kruis dat hij in Eindhoven lag in het ziekenhuis. En dat was het eerste levensteken. En toen was er iemand uit het verzet waar we contact mee hadden en die heeft ons toen naar Eindhoven gebracht. Dus ik ben met zijn moeder samen naar Eindhoven gegaan, naar het ziekenhuis waar hij lag. En toen we daar aankwamen, toen zei de verpleegster die ons opving, die zei, voordat we naar zijn kamer gingen, kijkt u eerst maar door het raampje, dan heeft u misschien een indruk. En toen ik door het raampje keek, toen had ik helemaal geen idee dat hij het was, want hij had geen haar meer op zijn hoofd. Het was eigenlijk meer vel over been. Maar toen we eenmaal binnen waren en bij hem waren, ja, toen was er toch iets dat je zei van, hé, dit herkennen we weer van elkaar. Zijn stem was helemaal anders, dus alles was anders geworden. Maar ja, zoals aan alles wen je ook weer wat. En op een gegeven moment zie je dan toch weer dingen van elkaar dat je zegt, ja, dat herken je. God vol liefde en medeleven, wiens aanwezigheid altijd bij ons is, schenk aan alle zielen van de 6 miljoen Joden
slachtoffers van de nazi-massamoord, volmaakte rust onder de vleugels van uw barmhartigheid, te midden van de heiligen en reinen die schitteren in de oneindigheid van uw bestaan. Gelooft u in God? Dat ik er bijna nooit over gesproken heb, dat is omdat het je moeilijk valt om erover te praten. En omdat ik eerst na de oorlog jarenlang ziek heb gelegen. En omdat ik nadat ik ziek heb gelegen heb kunnen werken als journalist. Eerst bij het Vrije Volk en later bij de Drachtster Courant. Dat werk, dat probeerde je zo goed mogelijk te doen om vooral niet beklaagd te worden door anderen van och, die man is zo ziek geweest en weet ik veel wat nog meer. Integendeel, je gooide je helemaal op je werk. Als iemand zich boven een ander uitsteekt, dan doet hij dat uit eigen belang en uit eigen gewin en om belangrijker gevonden te worden dan een ander. En ik geloof dat het heel moeilijk is om dat te verbeteren bij de mensen. En zolang dat nog bestaat, gaat het nog niet zo goed met de mensheid.